Advocaten hebben voortaan minder papierwerk. Met de lancering van de webapplicatie SU Legal heeft de juridische sector een bijzondere hulp in hun administratie. Russiel Ramotar, webdeveloper bij DataSuur, legt uit dat het idee voor deze webapplicatie is gekomen nadat voornamelijk advocaten, die bestaande klanten van DataSuur zijn, hebben aangegeven dat zij een webapplicatie nodig hebben, zodat ze een goed overzicht kunnen hebben van hun administratief werk. Ramotar legt uit wat de gebruiker, in dit geval een advocatenkantoor, kan doen op de website SU Legal. De gebruiker heeft een overzicht van al de taken, wanneer het moet gebeuren, zeg maar, er komen events of zeg maar een event op locatie of een event online. Dat kan dan geregistreerd worden binnen de applicatie. Zo zien de andere mensen binnen het kantoor ook wanneer wat moet plaatsvinden. Als je niet bent betrokken bij een bepaalde lawsuit of een bepaalde case, dan zie je dat ook niet op jouw kalender. Dus die afscheiding heeft de applicatie ook. Behalve dat heb je ook task management. Zeg maar, er moet een bepaalde lijst van taken afgehaakt worden. Dan kan dat ook gekoppeld worden aan een bepaalde case bij de advocaten. Behalve dat heb je ook nog file management. Zeg maar, als je documenten moet delen met de verschillende teamleden binnen je kantoor, dan kan dat ook binnen de applicatie. Verder heb je ook nog dat je al je uitgaven kan trekken binnen de applicatie, maar ook dat je de klanten kan factureren voor de diensten geleverd door de advocatenkantoor. Ramotar legt uit dat klanten van advocatenbureaus tot een bepaalde mate gebruik kunnen maken van deze webapplicatie. Ze kunnen bijvoorbeeld worden uitgenodigd voor een bepaald evenement en ze kunnen taken toegekend krijgen. Bij de lancering van de applicatie afgelopen week hebben de aanwezige advocaten een termijn van 3 maanden gekregen waarbij ze gratis gebruik kunnen maken van de website. Na die 3 maanden hebben wij een standaardpakket dat houdt in dat je 50 GB aan storage krijgt. Gewoon binnen de applicatie heb je file management en daarvoor krijg je dan 50 GB aan storage. Behalve dat, binnen die $40 dat je per maand gaat betalen, krijg je ook nog up to 5 gebruikers binnen de applicatie. En ook krijg je 4 uren maandelijkse support van ons. Deze webapplicatie kan worden gezien als een digitaliseringstraject voor de juridische sector. Het project om de webapplicatie te bouwen begon in 2021. Echter zijn de officiële zaken pas in februari 2022 van start gegaan. Het bouwen van de applicatie heeft ruim 4 maanden geduurd.